toenemende bewolking vandaag en er gaat ook regen uitvallen. De wind komt uit noordelijke richting en is zwak. Maximum temperatuur zo'n 12 graden. Dag, dit is het TV West Nieuws van donderdag 16 mei. En mijn naam is Renate Sonneveld. Bij een brand in de eerste Scheveningse haven is vannacht een vissersboot uitgebrand. De brand brak rond 1:15 uit en was pas tegen 6:00 echt geblust. De brandweer heeft de hulp ingeroepen van de KNRM in Terheide. De KNRM'ers kunnen met hun boot sneller te water en makkelijker manoeuvreren omdat ze een eigen waterpomp aan boord hebben. Er was niemand aan boord van de uitgebrande boot. De organisatie achter de tegoedbon Cadeaubox staat aan de rand van de afgrond. Cadeaubox zou failliet zijn of in ieder geval in flinke financiële problemen verkeren. Met de Cadeaubox kun je bijvoorbeeld een weekendje weg, een avondje uit eten of een ballonvaart maken. Maar de Cadeaubox is niet meer te verzilveren omdat de deelnemers bang zijn dat ze hun geld niet meer krijgen. En het eerste wat ze horen als ze binnenkomen is op het moment dat ze willen gaan eten, het spijt me, maar deze foutje accepteren wij niet meer. We hebben natuurlijk weinig keuze, wij krijgen ze niet meer betaald. En je kunt je voorstellen dat gratis eten, dat lukt nog net niet, in deze tijd al moeilijk zat. De Consumentenbond krijgt veel vragen en klachten over de Cadeaubox. De bond raadt verkopers aan de Cadeaubox niet meer te verkopen. En adviseert kopers om de tegoedbon niet meer aan te schaffen. Dat zou ik ook zeggen als de Consumentenbond was, vind ik ook heel verstandig. Want het is heel eenvoudig, alles wat je nu koopt, daar ga je nooit meer wat voor terugzien. Dus ik zou zeggen uit het schap halen, want ik denk dat dat eerlijker is naar de consument. Een van de verkopers, boekwinkelketen Bruna, laat weten: op dit moment kunnen klanten de Cadeaubox niet verzilveren. Bruna heeft contact met de Cadeaubox en vertrouwt erop dat er aan een goede oplossing wordt gewerkt. De organisatie achter de Cadeaubox zelf had woensdag geen commentaar. Een unieke gebeurtenis in Pijnakker-Noodorp. Daar werd voor het eerst in de geschiedenis gedemonstreerd. Want wat is er aan de hand? De gemeente zet een dikke streep door de subsidies van zo'n 60 culturele instellingen. En dat doet pijn. Van Stichting Jeugdland tot drumfanfare Haaglanden. Van knutselclub Oude Leden tot Radio Excellent. Allemaal krijgen ze volgend jaar nog maar de helft van de subsidie van de gemeente. En het jaar daarna helemaal niets meer. En dat is voor de meeste clubs de dood in de pot. Ja, ik denk tot het al dicht gaat. Dan heb je 40 jaar historie is naar de maan van met een hoop muziek en een hoop toneel en andere toestanden daar. Gisteren konden de burgers van Pijnakker-Noodorp hun gemeentebestuurders laten weten hoe zij tegenover de bezuinigingen staan. Nou, ze zeggen van we willen graag onze activiteiten doorvoeren en daar hebben we geld voor nodig. Dat is precies hetzelfde wat ik ook zeg. Alleen het geld komt niet alleen meer van de overheid. Dat is het probleem wat zich nu voordoet. En daar willen we met de mensen graag over praten. In juni neemt de raad een besluit. Premier Mark Rutte bracht gisteren een bezoek aan de spoortunnel in Delft. Op zaterdag 1 juni is het de dag van de bouw. En de spoortunnel geldt als een van de grootste bouwprojecten in onze regio. Na een wat stroeve start loopt de bouw van het project nu volgens schema. In 2015 rijden de treinen niet meer bovengronds door Delft, maar gaan ze door een tunnel. 2 jaar later is dan ook het bestaande viaduct gesloopt. De premier is enthousiast. Zeer onder de indruk. Dit is een van de grote, iconische projecten die op dit moment in Nederland worden uitgevoerd. Waarbij je niet alleen infrastructuur en spoor, maar ook een nieuw stadskantoor, heel veel commerciële activiteit daaromheen eigenlijk bij elkaar samenbrengt. En ook hoogwaardige technologie. Bovenop de tunnel komt een gracht, een nieuw stadskantoor en een station. In het gebied eromheen groen en woningen. Er komen zo'n 1000 woningen midden in het centrum van Delft, eigenlijk het nieuwe centrum van de stad. En we gaan kijken hoe we dat de komende jaren, ondanks de crisis, toch goed vorm kunnen geven. Er zullen wat commerciële functies komen en ja, we bouwen er eigenlijk een stukje stad bij. En de premier, die ooit nog in Delft werkte, kent hij het gebied straks nog terug? Nee, het is nu al heel erg aan het veranderen. De spoorbrug is er nog steeds, het viaduct, maar die gaat op een gegeven moment natuurlijk weg. En dat leidt dan ook tot een enorme herontwikkeling van dat deel van de stad. En waar die spoorbrug, toen die werd aangelegd, echt high-tech was in die tijd, is dat nu verouderd. En komt er iets voor in de plaats wat high-tech is in deze tijd. Dus heel mooi. Half Nederland zat dinsdag in spanning af te wachten of Anouk de finale van het Eurovisie Songfestival zou halen. Ze werd als laatste van de 10 genomineerd. Maar dat bleek een opzetje. Dat zegt althans Sietse Bakker van de organisatie van het Eurovisie Songfestival. De Haagse zangeres plaatst zich dinsdag voor de finale van het Eurovisie Songfestival. Ze wordt als laatste finalist genoemd en dat levert veel spanning op.
Volgens Bakker wordt dat bewust gedaan. Dat was zeker geen toeval. Wij krijgen die 10 landen op het scherm te zien. En dan kijk je natuurlijk wat voor de spanning in zo'n show het allerbeste is. Dat je dus niet alle voorspelbare landen bij de laatste enveloppen laat. Maar dat je echt die spanning opbouwt richting het einde. Er was zoveel twijfel, gaat Nederland wel door, niet door, 8 jaar gewacht. Toen dachten we, dan kunnen die 3 minuten er ook nog wel bij. Dus laten we Nederland als laatste uit de hoge hoed komen. Anouk zingt nu zaterdag in de finale van het Eurovisie Songfestival. Vanavond worden de laatste 10 finalisten gekozen. De officiële clip van Birds staat sinds gisteren op internet. Met een zinderende slotklap hebben de Leidse basketballers van Zorg en Zekerheid gisteravond het landskampioenschap dichterbij gehaald. Leiden loopt eigenlijk de hele wedstrijd achter de feiten aan. Slachter, de bal dan naar Cunningham. Nog 34 seconden op de klok. Schachner, de Amerikaan, kwam niet echt lekker in de wedstrijd. Raakt hij de ring, bal dan naar buiten, naar Cunningham. Kan het er nog, het wonder van Leiden. De Jong, hij scoort. En de achterstand is 2 punten. Snel een fout maken zou je zeggen, maar wat doet Schachner? Die steelt die bal wel uitstekend. En dan zijn er mogelijkheden in de slotfase. Hier met een mogelijkheid voor Leiden. Slachter dan, die bal gaat weg. Ze worden gek in de 5 mei al, want Schachner doet dit. En de voorsprong is er. Tjongejonge, wat een krankzinnig eind. 5 seconden nog op de klok. En dan Aris Leeuwarden nog met de laatste mogelijkheid. Maar die bal gaat er niet in. En dat betekent dat Leiden ontsnapt. Ze spelen niet groots, maar winnen wel de eerste wedstrijd in een krankzinnig slot. En dan de kranten. Den Haag Centraal meldt dat de Hofstad 5,5 miljoen euro uittrekt om verborgen asbest te verwijderen uit scholen. Naar schatting zit in 130 schoolgebouwen in Den Haag zogenoemd onbeschadigd of bewerkt asbest. En dat is op zich ongevaarlijk, maar in het kader van duurzaamheid wil de gemeente dat weghalen. Advocaten in de regio Den Haag hebben het helemaal gehad met pro-deo echtscheidingszaken. Volgens het AD zijn de vergoedingen die ze hiervoor krijgen veel te laag in verhouding met het aantal uren dat ze erin steken. En daarom zijn sommige advocaten helemaal gestopt met wat zij noemen gratis echtscheidingen. In de Telegraaf dan een verhaal over zieke paarden die van de gemeente Rijswijk weg moeten van hun landje aan het jaagpad. Per 1 juli moet de eigenares haar dieren weghalen omdat er bij een controle illegale bouwwerken zijn aangetroffen. Ze is nu bang dat haar paarden bij een eventuele verhuizing het niet zouden overleven omdat ze te ziek zijn. Tot zover het nieuws van donderdag 16 mei. Meer nieuws kunt u vinden op onze website omroepwest.nl en uiteraard op Radio West 89.3. Ik wens u nog een hele fijne dag. Dag!